Hey, buenas tardes, hallo. Schönen Nummertag. Sehr schöner Tag von hier, so von der 24 Grad warm wird, so wir wollen uns hier mit einem Schottentag absaten. Ja, wir haben. Viele Menschen haben einen Fangarten gekriegt und einige haben viele Jalapenos, Päppaschoten gekriegt. Und die wundern, aber was will wie mit all den Päppaschoten? Wel, deze week is päppaschotenwerk hier bij Schtrucklaunt. Ik kan niet sehr veel jalapenos, aber mein Bruder hat bloß großartig viel große, kleine jalapenos, dann sind sie lecker, aber so lang. Aber han, ich will je deze week wissen, was wir mit jalapenos noch kan doen, is bloß aankijken. Dat nennt sich jalapeno Salt. Ich will wissen, wo wir das tun. Op een week wordt een video aanstellen en dan kan je het zelfs maken. So, de jalapenos, die haben verschiedenste gebracht. Und die können andere Päppaschoten dort gebruiken. Wat er nicht so heute sein, oder vielleicht Serranos, was er heute sein. Op einmal haben, ich habe hier noch so eine kleine rote Cayenne-Päppaschoten. Kleine rote sind aber betterlich sehr heute. Dann habe ich noch andere Chili dort, rote heute. So ich wollte nu iets met wezen en dan wil ik wezen wat we met die willen doen. Die willen we alle een. En dan wil ik wezen wat we met die doen. Gracias. Nu willen we zien wat we voor Päppaschoten hebben hier bij Schtrucklaunt. Hier zoals je zien kan, hier hebben we een kleine stoot met kleine rode Päppaschoten. Ik geloof dat zijn Cayenne. Rode Päppaschoten zijn eigenlijk gruwelijk zeer heet. En hier hebben we nog een andere soort, ook rode Päppaschoten, dat zijn ook heute. Ik geloof dat is ook een soort Cayenne Päppaschoten. Dat zijn längere, maar die zijn ook zeer fijn heute. We hebben hier van alles 2 Städte verdiert. Nu wollen we de smaak plakken en die afwassen. En daar willen we Erik abkerken. En daar willen we de smaak in Gläser nemen. Dat is zeer smaak. Okay, dan kijk mal, nu hebben we al onze schöne heute Päppaschoten geplakken. Die kleinetjes en alles. Wat we dan willen doen is, dat we die alle een beetje kap afsnijden. Krijg ze staat tikken. Den Stängel door goed afsnijden. Jalapenos en we hebben hier andere rode Päppaschoten heute. Waar die alle en die kleinetjes, dat je zien kan, die willen we ook alle den Stängel een beetje afsnijden. En dan willen we den een beetje afspelen. En dan wil ik wijzen wat we het nächste worden doen. Als we door arbeiden, maar dat wordt het beter zijn. Oké, zoals je zien kan, we hebben die alle Stängels maar afgesneden. En dan willen we die klein beetje afwassen. Al het stof. Vlees afwassen. Zo, krijg je stof. En dan willen we die zeer smaak drehen. En dan willen we die in Gläser nemen. Zo, nu hebben we die alle smaak afgewassen. Hou die hier smaak op de handdoeken op. Nu worden die een beetje drehen. En dan willen we die in strome Gläsertjes nemen. Oké, het nächste wat we hier hebben is 2 Köffel witte Erik. 2 cups of white vinegar. Hier hebben we een halve theelepel grove salt. Half a teaspoon kosher salt. Nu willen we dat op een kerken brengen. En dan willen we dat op onze Päppaschoten opjijten. Oké, nu hebben we den Erik een halve theelepel salt in kerken gekregen. Nu willen we dat even de chili Päppaschoten jijten. Oké dan, nu hebben we onze Päppaschoten hier. Waar we hier 1/4 theelepel grove peper nemen. En jeder buddeltje krijgt ze start. En daar willen we dat voljijten met het kerkende vinegar, boiling vinegar en salt. Zo, kijk hem al. Oh boy, oh boy, oh boy. Krijg zo. Dat krijgt zo wat op. Krijg voljijten. En dan willen we dat voor 3 weken staan laten. En dan is dat ruit ten brokken. Dat flissende ergens voor eeuwigheden schmeckt mank zeer schijn. Kijk mal. Zit dat smaak oder zit dat smaak? Wir haben nicht ganz noch
Erik. Je wil hier nog helemaal een beetje Erik geven. Dat het graag ganz goed als door. Graag ze staat. En dan willen we dat thuisschrijven. Dan van ongeveer 3 werk stoonloden. En dan gaan we dat brokken. Check hem al. Wow, dat zit er maar zeer smaak. En dan gaan we dat flissende brokken te eerst voor weajk. Zup, eetschakken, vlees, eerst voor dat naast zich hot pepper sauce. Let er wat zeer schön smaken. Dan weet je wat je kan doen met zo'n heute päppaschoten. Oh, was zeer schön. 3 weken later, daar willen we die brokken. Dat kan je bloß eerst voor op de staan hebben, wat ze aan room temperature. Dat brok ik hem iets op zijn, bloß eerst voor, dat ben dat Erik en dat zal dat kuren en opbewahren. So, bloß eerst voor staan hebben, wo dat niet te schrakelijk heet is, dat niet te schrakelijk kalt. En dan voor 3 weken later, en dan kan je dat opmerken en dan kan je dat brokken. Kijk mal, dat buddelt wel hier zo. Oeh, dat wordt aber gruwelijk schön schmecken. Okay, hier haben wir die Jalapenos mal aufgewaschen und dann Viertels geschnitten. Und nu werden wir die drehen. Das geht vielleicht 12 Stunden oder vielleicht 24 Stunden die drehen, aber die ganze Reis sind, dann werden die fein machen. Wenn ich so eine Maschine habe, die in der Bag, eine Plot, die so ein Papier nehmen, was die brauchen zum Tag backen. Und dann 144 Grad Fahrenheit, und dann backt die durch, was die ganze Reis sind. Das schafft auch. Okay, hier haben wir die Päppaschoten gereiht, dass ihr sehen kann, wir haben die Steine durchbären geladen, wir haben bloß die Steine aufgeschnitten, da wollen ein bisschen stärker sein, aber wenn jede Welle nicht ganz so stark haben, sie brennen soll, dann nehmen wir die Steine durch. Und wer ein bisschen empfindlich ist, dann braucht die Handschuhe dort auch. Nu haben wir die Maschine hier, dass ihr hier können wir riechen, wir tun die about 144 Grad Fahrenheit, was vielleicht von euch der 24 Stunden hier, was die fein Reis sind, und da werden wir die fein merken. Und die sagen, dass von 3/4 Pfund Päppaschoten jaft dat about 3/4 Koffel. En daar werden we dat mixen, eind met peper en eind met zout. Nou ja, zo zit het dan wanneer je 24 Stunden door aan den dehydrator ben gedreven zijn. Dat zit nu bloß een kleine stengeltjes over. Dat wordt weer nog een schofje gegeven, dat we een ijscream aanmaakgeval wat we daar hadden. Wieder met afhangen. En dat had ons vielleicht van ongeveer 1,5 wat 2 Koffel Pulver geben. Hier kann je zien, hier ist ein bisschen grau, das Suppkamp gefallen, dort wir ein ganzes Eiscreme einmal gefallen, Päppaschoten, Jalapenos. Und das wird es wenn die gedreht sind und reich, die sind so fein richtig und fein in half zu brechen. Okay, hier haben wir was von einer Liquadora, ein Blender, wo wir die reiche Biedekjes hier alle näher fliehen. Und da wo wir das answitchen, da werden wir das sehr viel machen. Da werden wir vielleicht kicken, dann in der Gräte ist, dat pulver dat is nur stark, wanneer dan weer een klein stapje neer gaat, dat heeft u wel zeer fijn af. Maar je wil vielleicht Handje brengen, manche mensen zijn zeer empfindlich. Du, nu hör ich dir mal. So reich aus der zijn. Dort schafft bloß sehr fein dort fein molen. En dan, wenn je dort nicht fein genug ist, dann wordt het nog nachher durch den Sieb schicken, dat het fein ist. Und dann ist das reich mit Salz mixen. Und dann noch einmal ein bisschen drehen. En dan dort Salz drehen. Hier kann je zien, hier haben wir das Pulver al sehr fein. Das ist noch nicht fein genug. Nu wollen wir das noch ein bisschen durch den Sieb schicken. Dat het een beetje feiner is. Je kan zoals je wel, maar je dat is dit wel een hol en duwen. Want niet, dan kan je dat nog feiner is tegen de zeven. En dan nog eenmaal dat eeuwig gebleven door durchschicken. Hier kan je zien, we gaan het zout. Waar we dat ook maken hier. Aan de linker zijde. We gaan 2 drittel koffel Päppaschotenpulver en 1 koffel vol zout. Dat willen we erbij hier. En dat andere door naar de rechterzijde, dat is bloos jalapeno pulver. Dat wil bloos kraks dat hel. Eens je moet tieten, daar veelt al niet zout. Dan ga je dat eruit. En hier kan je zien, hier hebben we zeeuw. Dat we dat durchzeeuwen, dan check je maar dat. Dan hebben we zeer fijne tjej dat hem zout streken en dan schaft dat zeer fijn met zout er ergens voorbij. En zoals ik zei, dat aan de rechterzijde, dat komt geval, dat hadden we bloos pulver, daar wil je geen zout maken. Dat kan je brokken te maken soep, op een pizza op, of eetzakken, een schmoonvaart, schobelen. Sommers heb je brood en eier, ergens voor kan je zo'n pulver brokken, schaf bloos.
Sehr, sehr krank. Hier wollte ich noch einmal wiesen. Wir haben 2 Drittel Chilipulver und 1 Köffel Salz. Ich will dort tauperieren. Und dort haben wir dann Brocken ergens vor, waar we eten merken, wat de Salz fehlt. Und ein klein bisschen Speiziehaft. Okay, hier haben wir dort Jalapeno Pulver mit dat Salz gemaakt. Und nu werden wir dort für ein paar Sekunden ein klein bisschen durchdrehen mit dem Liquidor, mit dem Blender. Dat het Salz ein klein bisschen feiner wird, dat es wie ein bisschen grob wird. Dann schaut das besser am Salz an. So, jetzt braucht sehr wenig. So, nu check mal. Nu haben wir dort sehr fein durchgeriert. Dat päppaschoten und das Salz. Das ist nu sehr, sehr fein. Nu dan Salz aan en daar wel we eten merken en dat moet proeven. Ik laat wat zeer schijn smaken. Want die vele jalapenos im Garten haben, da weet je wat je met die doen kan. Ik wil zijn nog meer jalapenos te vinden, nog meer te merken. Kijk mal dat, bloos zeer fijn. Dit is bloos de rene pulver. Dat wordt dan ondersprokken. Zeer schijnhaft met dat die gelijk zo. Ik hoop die proeven dat ook. En wens je gelijk, dan merken, loop me weten waar het uitgekomen is. Nou, zet maar. Hier hebben we nu 3 zalters vol. Die aan de linker zijde, dat is zijn pluspulver. En die 2 zalters aan de rechter zijde, dat is gemixt met zout. En nu willen we schijn eten merken en opbrokken.